Goedemorgen allemaal en welkom bij mijn eerste webinar. Wat leuk dat jullie de tijd hebben genomen om hierbij aanwezig te zijn of eventueel de recording achteraf natuurlijk te kunnen zien. Met deze webinar willen wij klanten en leveranciers uitnodigen en inspireren om samen te praten over communication en collaboration. Vandaag met als onderwerp: hoe win je als KCC in 2025? Voor degenen die Interstellar nog niet kennen, Interstellar is een IT-dienstverlener die zich richt op productiviteit, security en infrastructuur. Wij leveren moderne werkplekken voor klanten en nemen daarbij het volledige beheer uit handen. We zorgen dat medewerkers op een veilige en betrouwbare manier, maar vooral ook efficiënt hun werk kunnen doen. Dat gezegd hebbende, mijn naam is Richard Mafficioli, ik ben accountmanager binnen Interstellar en gespecialiseerd in Unified Communication. Ik vind dit best spannend, want dit is mijn eerste webinar ooit, dus ik ben heel erg benieuwd naar de feedback achteraf. Maar ik weet zeker dat dit een geweldige sessie gaat worden, zeker als ik mijn gast aan jullie introduceer met ontzettend veel webinarervaring volgens mij. Fabian van het Woud van Roger 365. Welkom Fabian. Dankjewel. Nogmaals, we gaan het vandaag hebben over hoe kun je als KCC in 2025 winnen. Ja. Dat gaan we proberen in de loop van de uitzending naar voren te krijgen. Maar ik ben allereerst natuurlijk benieuwd, ik ken jou heel goed. Wie is Fabian? Wie is Roger 365? En vooral, wat vinden jullie belangrijk? Ja. Dankjewel dat ik hier mag zijn trouwens. En wie is Fabian? Fabian is Business Developer Manager bij Roger 365. Dat betekent zo in zoverre dat het mijn verantwoordelijkheid is om met onze partners de klanten zo goed mogelijk te helpen met het vinden van de juiste oplossing als je praat over een KCC, een klantcontactcentrum oplossing. Want Roger 365 is dus een klantcontactcentrum en omnichannel platform die volledig geïntegreerd is in Microsoft Teams. Dus binnen Microsoft Teams. Het draait volledig binnen de Microsoft-omgeving. Ja, dus je kan je Microsoft Teams platform, wat heel veel mensen al gebruiken voor interne communicatie, chats, video's, weet ik wat, kan je eigenlijk upgraden naar een klantcontactcentrum oplossing. Oké. Hey, en jullie hebben daarin, als het goed is, 3 smaken. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, 3 smaken. We hebben eigenlijk 3 profielen. Hè. Inderdaad, 3 smaken. Je kan eigenlijk zien dat in de markt heb je 3 behoeftes. Eentje is wat we dan noemen receptie-bedienpost of attended console oplossing. Dan praat je eigenlijk over mensen of bedrijven die zeg maar telefonie of WhatsApp of in ieder geval communicatie binnenkrijgen. En veel moeten doorschakelen naar de juiste afdeling van de juiste persoon. Ja. Dan de tweede is wat wij dan Professional Contact Center noemen. Dan praat je eigenlijk over afdelingen. Denk aan een helpdesk, hè, dat is vaak het makkelijkst voorbeeld. Ja. Waar dus meerdere agenten aan het werk zijn en waar klanten naartoe kunnen bellen en met vragen. In ieder geval, we komen straks misschien nog wel op over omnichannel, maar ja. waar je dus klantcontact kan regelen en met agenten en daar professioneel en efficiënt kan doen. En dan het laatste profiel is wat we noemen Enterprise Omnichannel platform. En dan praat je echt over een combinatie, maar ook een soort van volgende stap die je kan maken, bijvoorbeeld met artificial intelligence, dus AI toevoegen, echt omnichannel. Dus dan kan je echt je agenten aan de ene kant compleet ontzorgen en aan de andere kant ervoor zorgen dat de klanten die contact met je opnemen, dat zo makkelijk mogelijk maken om de juiste weg te vinden binnen je organisatie. Dus dat is echt voor een soort van next level, volgende stap boven de contact center. Oké. Hey, en wat me vooral opvalt zeg maar, is dat jullie applicatie of jullie oplossing modulair is opgebouwd. Hè? Je kan daar allerlei zaken tegenaan plakken. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, inderdaad. Wij hebben dus een volledig klantcontactcentrum, dus ook volledig geïntegreerd binnen Microsoft Teams. Dus er zijn een aantal voordelen daar die je dan hebt. Dus je hebt buiten alle features, hè, dus dat je allemaal bepaalde mogelijkheden, slimme routering en dat soort dingen kan doen. Mm-hmm. Door de integratie in Teams kan je dat je strategie van hybride werken volhouden, volledig benutten. Ja. Maar dat modulaire is eigenlijk dat je ons weer kan koppelen aan andere systemen. En of dat nou een
een klantcontact CRM-systeem is, of een ERP, of misschien bepaalde rapportages, of slimme dingen zoals AI bijvoorbeeld. Dat kan je dus allemaal koppelen aan ons platform, waardoor je dus elke keer meer waarde toevoegt en steeds beter en efficiënter je KCC kan managen. En met hoeveel mensen doen je dat ongeveer bij Roger 365? Wij zijn een independent software vendor, een ISV, en wij zijn een mannetje of 10 plus. We zijn een Nederlands softwarebedrijf. We hebben wel zo'n wereldwijd zo'n 4 distributeurs en rond de 25 tot 30 resellers wereldwijd. Dus we zijn een software vendor omdat wij een partner-to-partner model hebben. Werken wij met 30 plus partners over heel de wereld. Gaaf. Hey, en ik zag ook dingen als Outlook-integraties, dat soort zaken, die spelen natuurlijk ook nu, hè, van bereikbaarheid, efficiënt doorrouteren. Niet op het moment dat iemand al een gesprek is, een gesprek alsnog doorverbinden naar iemand. Ja. Hoe blijven jullie innoveren, zeg maar, als je kijkt naar contact center functionaliteit? Nou, dat is een goede vraag, want kijk, in de basis zijn heel veel bedrijven die hebben Microsoft Teams en die gebruiken het voor interne communicatie. De eerste logische stap voor heel veel bedrijven is eigenlijk Teams gaan gebruiken voor externe communicatie. Dat moet je stap voor stap doen en op een gegeven moment kom je op een bepaald punt dat je inderdaad kan integreren met bijvoorbeeld een ERP of een CRM of andere applicaties om ervoor te zorgen dat je dat efficiënter en beter kan doen. AI, Artificial Intelligence, is misschien wel het mooiste voorbeeld waar je steeds meer kan innoveren, omdat je daar steeds meer mogelijkheden hebt. En door met ons platform een soort van open platform te maken, kunnen wij niet alleen meer oplossingen of meer mogelijkheden creëren binnen ons platform, maar ook voor te zorgen dat je de laatste innovaties die er zijn, want laten we eerlijk zijn, Artificial Intelligence of andere systemen of rapportage of inzichten, die technologie gaat zo snel. Dus je moet een soort van toekomstbestendig platform hebben, waardoor je dus kan koppelen aan meerdere platformen die dan extra innovatie weer kunnen geven bovenop ons platform en bovenop je organisatie. Oké, hou dat AI vooral vast. Ja. Want wat ik eigenlijk wil gaan doen met jou is, ik wil een aantal stellingen doornemen. Of vragen doornemen. En ik ben heel benieuwd waar jij dan voor zou kiezen. En op basis daarvan komen we vanzelf weer bij het stukje AI. En hoe kan je eigenlijk dat omnichannel powerhouse maken, zoals we dat van tevoren hebben gecommuniceerd natuurlijk. Ja. Dus mijn vraag is eigenlijk aan jou, multichannel of omnichannel? Ja, als ik even de definitie zou eerst neerleggen. Multichannel is naar mijn mening de mogelijkheid om meerdere communicatiekanalen te laten landen binnen je organisatie. Ja. En omnichannel is eigenlijk een soort van totaal geïntegreerd, dus ook die meerdere communicatiekanalen, maar binnen je organisatie wordt dat dan zeg maar als één gezien. Ja, dus eigenlijk een klant die komt gisteren bij jullie via de chat. Vandaag melden zich 's ochtends met een webchat. Ja. En ze sturen een e-mail en je brengt die communicatie samen. Ja. En dat is eigenlijk omnichannel. En dat geeft eigenlijk mijn keuze al gelijk weer. Dus omnichannel zou ik altijd voor gaan. Want omnichannel, het zou niet uit hoeven te maken voor een organisatie. Of ik als klant zijnde eerst bel, daarna een e-mail stuur, daarna een WhatsApp stuur. Ik blijf dezelfde persoon. Dus vanuit het bedrijf of vanuit het organisatieperspectief zou het niet meer uit hoeven te maken hoe iemand contact met je opneemt. Ja. Dat geeft als grote voordeel, als je dat zeg maar allemaal stroomlijnt, hè, als je al die communicaties dus eigenlijk van multichannel naar omnichannel stroomlijnt, dat geeft het grote voordeel dat je dus als degene die zeg maar, de telefoon opneemt of het WhatsAppje beantwoordt, die heeft meteen inzicht over degene, of wat bijvoorbeeld de belgeschiedenis van deze persoon, of misschien open tickets of dat soort dingen. Dus omnichannel is by far, naar mijn mening, belangrijker dan multichannel. Ja. Multichannel is een beetje
hoe we vroeger er tegenaan keken. Maar dan heb je meerdere clients nodig en ingewikkeld. Omnichannel in Microsoft Teams. Ja, hey, dan ben ik ook wel benieuwd als je dan die kanalen zeg maar neemt. Dan stel ik eigenlijk voor om naar de volgende stelling te gaan. Is WhatsApp of webchat? Waar ligt dan jouw voorkeur? Ja. Nou, het flauwe antwoord is dat het niet uit zou moeten maken. Want als organisatie moet je dat gewoon allemaal aan kunnen. Dan ga je bijna een beetje persoonlijk doen. En ik denk ook omdat heel veel mensen mobile first zijn, want het is al WhatsApp, denk ik, de voorkeur hebben. Of heeft mijn voorkeur. Maar dat is meer even als je denkt van, oké, hoe zou ik ergens op reageren? Ik vind het makkelijker soms om bijvoorbeeld ik heb een ticket bij KLM geboekt. Ja, dan kan ik wel bellen. Of dat staat niet in de stelling. Dan kan ik wel je webchat contact opnemen. Dat is altijd lastig. En mobiel heb ik altijd bij me. Dus liever een WhatsAppje sturen. Ja. En dan krijg ik wel een WhatsAppje terug met het antwoord. Ja, dat is het indirecte karakter. Hè? Je stuurt iets weg. Je verwacht niet meteen een antwoord terug. Dat wordt wel steeds korter. Dat tijdsframe natuurlijk waarin ze antwoord terug willen krijgen. Maar webchat, daar moet je gewoon continu mensen achter hebben zitten. Ja, het grappige is dat sommige klanten van ons die gebruiken dat ook als een voordeel. Dat indirecte karakter. Want je kan dus, als je bijvoorbeeld, ik bel op, ik heb een probleem. Je kan dus Roger 365 gebruiken om te zeggen van, beste Richard, de wachtrij is, er zijn 10 wachten ervoor. Wilt u deze conversatie via WhatsApp vervolgen? Druk 1 ter bevestiging van het telefoonnummer. Ja. En dan krijg je een WhatsAppje en dan kan jij via WhatsApp door communiceren. En het grote voordeel voor bedrijven is dat je, als ik als klant zijnde 10 minuten aan het wachten ben voordat ik iemand spreek, dan ben ik al niet zo blij meer, et cetera. Maar ik accepteer op een of andere manier wel om 10 minuten te wachten, of misschien wel 15 minuten te wachten, voordat ik een WhatsAppje terugkrijg. Ja. Omdat dat karakter van die communicatie is anders. Dus je kan buiten dat je toegankelijk maakt voor al je klanten. Zeker, ja. Omnichannel, kan je het ook gebruiken om je klanten beter te bedienen. En ook om minder, laat ik zeggen, frustratie te creëren bij je klanten. Hey, toch even terug naar jullie oplossingen. Hè? Want jullie zijn ooit gestart als oplossing waarbij je socials kon beantwoorden. Ja, dat was de eerste. Vervolgens kwam telefonie erbij. E-mail is hele lange tijd eigenlijk geen onderdeel geweest van jullie pakket, vanaf de oplossing. Terwijl in mijn perceptie is e-mail een essentieel onderdeel juist in die klantreis. Want dat is vaak toch nog steeds het meest gebruikte kanaal als je naar een bedrijf, zeg maar, althans contact zoekt met een bedrijf. Ja. Waarom heb je zo lang gewacht met e-mail toevoegen? Wij hebben eigenlijk een tijd lang op het standpunt gestaan is dat e-mail, daar heb je al zoveel mooie tools voor. Neem Outlook bijvoorbeeld. Ja. En zelfs Teams, Microsoft Teams, waar wij natuurlijk een volledig onderdeel van zijn, daar heb je ook mogelijkheden om e-mail al af te handelen. Ja. We hebben een tijdje geleden hebben we gedacht van ook op verzoek van bijvoorbeeld van Insteller. Ja. Van joh, we willen heel graag e-mail toevoegen aan dat omnichannel verhaal. En ervoor te zorgen dat dat dus ook in Roger 365 wordt afgehandeld. Ja. Dus daar hebben we toen eigenlijk door de vragen van onze partners / klanten hebben wij daarop ingespeeld en hebben wij daar het half jaar geleden of zo plus hebben we dat toegevoegd in ons platform. Dat geeft ook weer een beetje aan van misschien eigenlijk van de vorige over innovatie en dat soort dingen. Een van de belangrijkste dingen van ons is dat wij graag samenwerken met onze klanten en met onze partners. Waar de mogelijkheden zijn en of er ideeën zijn om daar dan weer op in te springen. Dus wij zijn niet, wij snappen dat wij niet alles weten. We weten wel veel, maar niet alles. Ja. Dus input en feedback van partners / klanten is heel erg belangrijk. Ja, want dat is ook een van de punten die wij natuurlijk destijds hebben ingebracht. Ja, zeker. Ja, zeker. Wat wel leuk is dat je zo'n completer beeld krijgt van die klantreis. Hè? Op het moment dat een klant contact zoekt via de e-mail, dat je niet continu je eigen verhaal nog een keertje moet vertellen, of aan de telefoon of via de e-mail, maar dat je dat allemaal bij elkaar krijgt in één omgeving. Ja, de truc is eigenlijk van Omnichannel, dat is een van de belangrijkste voordelen inderdaad, dat je
Teams gebruikt als je communicatieclient, maar bijna elk bedrijf heeft wel een CRM-achtig platform. En eigenlijk moet je dat als op zo'n mooi Nederlands, single point of truth zien. Dus je moet eigenlijk je communicatie via Teams, en met Roger 365 kan je ervoor zorgen dat die single point of truth, dus de CRM, altijd geüpdate blijft. Of het nou over communicatie is, maar over het maken van tickets of classifications, dus waarom iemand gebeld heeft, of het automatisch updaten van tijdlijnen. Eigenlijk moet je ervoor zorgen dat zoveel mogelijk, dat altijd dat op één plek wordt opgeslagen. Ja, hey, en als je dan over die klantervaring, dan vind ik eigenlijk de volgende stelling, klantervaring of agentervaring. Wat vind jij belangrijker daarin? Nou, allebei. Mag dat ook? Nee, we gaan natuurlijk voor één antwoord, maar ik snap je punt wel. Dus. Ja, nou, kijk. Alles is hoe je ernaar kijkt. Als je mij nu zou zeggen van je moet kiezen, dan zou ik eigenlijk nu agentervaring kiezen. Alhoewel nee, laat ik het anders zeggen. Ik zou klantervaring kiezen. Want vaak hangt er, hoe beter je klantervaring wil, hoe betere klantervaring je wil bereiken, eigenlijk schakelt dan de rest van de dingen dan door. Ik bedoel, een soort van domino-steentje. Dus als je als bedrijf zijnde zegt, oké, wij willen het beste klantcontactcentrum, de beste klantervaring creëren, wat heb je daarvoor nodig? Dan is het gevolg daarvan dat je de agent moet empoweren, zeg maar. Dan moet je dus ervoor zorgen dat je agent zijn werk kan doen. Je moet ervoor zorgen dat je slimme routeringen gaat creëren. Je moet ervoor zorgen om die klant, want daar gaat het uiteindelijk om die klant het beste te bedienen en te geven wat hij nodig heeft. Hey, een van die functionaliteiten die sinds kort eigenlijk in jullie oplossing zit, waarbij jullie het AI gebruiken, zeg maar, om bijvoorbeeld een native taal, hè, iemand die spreekt Engels en de agent die spreekt Duits, om die toch met elkaar te kunnen laten communiceren, zonder dat dat voor heel veel taalbarrières zorgt. Daar hebben jullie een mooie oplossing voor in jullie product. Eigenlijk min of meer, je gebruikt de Microsoft-omgeving om AI, zeg maar de live chat translation neer te zetten. Dus daar gaan we ook even een kort filmpje van laten zien. En daarna dan komen we weer bij jullie terug. In this video, we showcase a real-life scenario where AI translation bridges the language gap between a customer and a support engineer. The customer, communicating via WhatsApp, speaks only Spanish, while the support engineer understands only English. When a customer contacts, AI technology not only routes the conversation to the appropriate department based on the conversation, but it also real-time translates the communication in English. The engineer can now handle the chat and reply in English. The AI then translates the response back into Spanish, providing both the customer and the help desk employee with a seamless and efficient way to communicate. As you can see, the conversation between the customer and the support engineer isn't limited to just text. For added convenience, customers can also send pictures, other media files, or even share their location to better explain their issue. Since a picture is worth 1,000 words, the agent can use the image to gain a clearer understanding of the problem and offer a more accurate solution. The AI translation feature ensures that both parties can continue chatting in their preferred language. Once the issue is resolved, the agent closes the ticket directly within the Teams client, automatically keeping the centralized CRM system up to date. Once a support interaction is successfully completed, the ticket is closed, and the agent is ready to assist the next customer. Whether the next inquiry is in Dutch, Portuguese, or any other language, it doesn't matter. By integrating AI translation, you empower your agents to communicate effectively in any language, ensuring a consistent and enhanced customer experience. Goed, mooi voorbeeld denk ik van hoe een conversatie ook kan werken en waarbij je de techniek die er nu al beschikbaar is kunt gebruiken. Een ander probleem is natuurlijk wel bij die agents. Hè. De FNV die heeft de noodklok geluid. Die hebben gezegd van joh, er zijn heel veel agents met stemproblemen.
moeten we best wel veel aan de telefoon zitten. Van hoe zouden we dat zeg maar kunnen versimpelen? Hè? Ja. Wat kunnen we doen om zeg maar ook op dat soort vlakken zeg maar lucht te creëren bij de agent, terwijl de klant zeg maar nog steeds de ervaring heeft dat ze geholpen worden? Nou ja, dat heb je meerdere oplossingen voor. Eén daarvan zag je nu net als voorbeeld van, in dit geval was een WhatsApp wat binnenkwam. Hè, en dan, dus eigenlijk meerdere communicatiekanalen openen voor je klanten. Ik denk dat dat een makkelijke eerste stap is. Dus niet alles hoeft per telefoon, hè, dat scheelt een hoop praten. Maar waar je echt stappen mee kan maken is door het toevoegen van slimme routeringen. Gebruik maken van dat klanten zeg maar in gesprek zijn in eerste instantie met een bot bijvoorbeeld. En die bot tegenwoordig zijn zo goed dat je eigenlijk geen verschil meer gaat zien. En die ontwikkeling gaat ook heel snel. Dus eigenlijk ervoor te zorgen dat je niet alleen dat eigenlijk de agent alleen nodig zijn op het moment dat het systeem de klant niet verder kan helpen. Ja. En op die manier kan je dus de agent ontlasten. En als ze dan iets te doen hebben, hè, als ze dan wel een chat of een call krijgen, dat ze ten eerste alleen maar interessantere dingen kunnen krijgen. Dus niet de repetitive tasks, van klik, ben klaar. Dus dat en ervoor te zorgen dat het dus dat het dan ook interessant is en dat ze dus iets meer tijd hebben om die klanten te helpen. En dan hoeven ze niet in een hoog tempo. Ja, dus dat ze eigenlijk steeds meer de meest geavanceerde dingen zeg maar, gaan afhandelen. Hè? Dat je daar die agent voor gaat gebruiken. En dat je probeert bijvoorbeeld door spraakherkenning, text-to-speech, weet je, dat soort technieken te gaan gebruiken. Ja. De belastbaarheid van die agent wat omlaag haalt. Ja, maar het is ook als jij, ik kan je voorstellen dat als jij 30 calls moet doen, dat je zo, goedemorgen met Fabian, het is ook je stemgebruik, zeg maar, is elke keer. Je moet toch een bepaald enthousiasme erin zeggen. Ja, en dat soort dingen. Dus het heeft een hele combinatie van dat soort dingen. Maar ja, als jij rustig tijd hebt per klant om het uit te leggen of de interessante taken te doen, dan gaat het echt schelen. Hey, dan ben ik eigenlijk op het volgende punt beland. En dat is eigenlijk persoonlijke agent of een automatische bot. Kijk, wat ik net al zei, AI-ontwikkeling gaat echt supersnel. Is het geschikt voor alle scenario's op dit moment? Denk het nog niet. Ik denk dat daar nog wel wat stappen gemaakt moeten worden. Aan de andere kant zie je dat die stappen door de big techs, de Microsoft van deze wereld, zie je echt enorm snelle ontwikkeling. Dus wat nu niet kan over een maand of over 5 maanden bijna zeker. Ja. Dus nu zou mijn antwoord zijn persoonlijk, maar ik ben bang, dus zeker, ik ben niet bang voor, ik denk juist dat het een hele mooie ontwikkeling is, dat je ook, als je mij de vraag over 2 maanden zou stellen, dat ik zeg, joh, AI kan het allemaal regelen. Ja. Kijk, vanuit het bedrijf gezien, vanuit de organisatie gezien, kan je nu al op hele slimme manieren, kan je artificial intelligence gebruiken om, wat we net over hadden, om repeterende taken weg te halen en dat soort dingen. Je kan ook bijvoorbeeld AI gebruiken met stemanalyse, of hoe noem je dat? Iemand belt op en dan zegt van, joh, ik heb een probleem, mijn camera is kapot. Nou, dan snapt AI van, ik moet naar de helpdesk of moet naar, als de camera niet kapot is, of ik wil een nieuwe camera kopen, dan gaat hij naar sales. Daar kan je AI echt perfect voor gebruiken nu. Echt dat routeren, zeg maar. Slim routeren en dat voorbeeldje van wat je net liet zien over vertaling of sentimentanalyse en dat soort dingen, daar kunnen heel veel dingen al mee. Dus eigenlijk is het, Maar zo'n bot kan natuurlijk ook heel gevaarlijk zijn. Hè? Onlangs werd er natuurlijk bekend dat Pinkpop, de line-up van Pinkpop, eigenlijk bekend werd doordat er iemand een vraag stelde aan de bot. De deel was er al bekend, maar er was ook nog een deel niet bekend. Dat werd gewoon zo klakloos op dat internet meteen neergezet. Komen we eigenlijk meteen op de vraag van OpenAI of Copilot. Want de vraag is van, joh, waar zou je dan voor kiezen? Nou ja, ik zou, om overal Pinkpop voorbeeld, ik denk dat het, ik wil niemand voor de schenen schoppen hier, maar dat is ook een kwestie van verkeerd implementeren. Dus je hebt ook een goede partner nodig als organisatie zijnde, die het snapt
wat de consequentie is van iets. En dan op jouw vraag of OpenAI of Copilot, dan zou ik dus voor Copilot kiezen, omdat dat de mogelijkheid geeft om ervoor te zorgen dat dat het antwoord wat gegeven wordt, komt uit een bepaalde source. En dat kan je heel goed configureren. Maar het is zo goed als jij het zelf inricht. Ja, je hebt eigenlijk die datacontainer nodig, hè? Ja, waar je die data instopt. En dan bepaalt voor wie is dat beschikbaar, op welk moment is dat beschikbaar. Ja. Wat wil je wel extern communiceren, wat wil je niet extern communiceren. Het zijn allemaal zaken waar je natuurlijk rekening mee moet houden bij een implementatie van dit soort zaken. Ja, maar dat is precies waar ook een van de redenen waarom wij met partners werken. Partners, zoals Interstellar, die hebben gewoon de mogelijkheid om samen met de klant te bekijken, als ik even naar het contact center kijk, van oké, wat is nu de behoefte en waar wil je naartoe? En dat kunnen natuurlijk, gebaseerd op use cases, kan je dat heel mooi implementeren. Maar dat geldt ook voor AI-implementatie. Met Pinkpop, wanneer is het? Juni, ik weet niet wanneer dat is precies. Jongens, wanneer moeten we data beschikbaar stellen? Nou, als je daar met een goede partner werkt, die snapt dat. Die vraagt door en die kan dat configureren. Maar dat valt, Copilot is daar voor mij uitermate voor geschikt. Ja, hey, en dan gaan we eigenlijk langzaam naar het stukje omnichannel, zeg maar powerhouse. Wat ik heel gaaf vind, is dat klanten voorheen natuurlijk kwamen met de vraag van, joh, migreer mijn oude telefooncentrale naar Microsoft Teams. Doe dat maar even. We hebben er ook nog een contact center bij. Maar eigenlijk willen we die stap verder zetten natuurlijk met klanten. En we helpen klanten daarbij om van dat KCC ook echt een omnichannel powerhouse te maken. En dan maakt het niet uit of een klant zegt, joh, ik wil alleen maar telefonie en e-mail. Of ik wil de combinatie van WhatsApp met chat gaan combineren. Het maakt voor ons niet uit. Maar het belangrijkste vind ik denk nog wel, en dat is denk ik, is dat je die agents gaat faciliteren. Ja. Dat je ze gaat faciliteren met de juiste tooling, waardoor zij het gevoel kunnen creëren aan de andere kant van joh, wij weten welke vraag je hebt gesteld, je hoeft het niet 10 keer te vertellen. Ja. En daar zit echt wel een soort van journey die je als bedrijf zijnde moet gaan maken. Zeker. Om de next step te kunnen zetten. Ja, precies. En dat denk ik ook. Je maakt echt een power agent, of ik weet niet hoe je dat noemt, de powerhouse super agent. Ja. Super agent. Super agent. Super agent. Daar heb je ook weer een item voor nodig, de rapportage en inzichten. Ja. Je moet leren van oké, hoe druk is het, wanneer heb ik de meeste agenten nodig, maar daarnaast ook wat hebben mijn agenten gedaan en dat soort dingen. Dus het is een hele combinatie. Maar je hebt dus een Roger 365 biedt dat platform om zeg maar zo'n super agent ook te creëren. Ja. Met integratie dat je in teams ziet van oké, precies wat je zegt. Wie heeft er gebeld? Hoe lang heeft hij gebeld? Wie is het? Openstaande tickets. Al die data komt van CRM. Dus echt de 360 view van degene waar je in contact mee bent. Dan is het een WhatsApp, dan is het een webchat, dan is het een sms, een e-mail. Het maakt allemaal niet meer uit. Ik kan me ook voorstellen dat het kijkers die er nu zijn, dat het afschrikt zeg maar, zoveel functionaliteiten in te zetten. Want dat betekent ellenlange implementatietijden, het wordt te complex. Zie jij datzelfde? Je moet nooit, mijn mening in ieder geval, nooit een Big Bang project met bijna geen enkel ICT-project is succesvol met Big Bang. Maar het mooie is, met Roger 365 kan je echt stap voor stap opbouwen. Hè. In het begin hadden we het nog over modulair, agent, attended console, professional contact center, omnichannel, enterprise, platform. Ja. Je kan heel snel beginnen en dan langzaam maar zeker opbouwen en toevoegen van functionaliteit. Ja, dan heb ik nog even de belangrijkste trends die we zien. Hè? Nou, AI en automatisering, dat is volgens mij common ground op dit moment. Hè? Dat gewoon, iedereen zou er eigenlijk mee aan de slag moeten gaan. Dat omnichannel powerhouse, ik denk dat dat echt wel heel belangrijk is om daar wat meer focus op te krijgen. En die super agents, eigenlijk faciliteren van agents naar de toekomst toe. Die gegevensbeveiliging, doordat dat allemaal in het Microsoft-platform zit, leg je eigenlijk ook die verantwoordelijkheid meteen neer bij de organisatie zelf. Hoe is jouw omgeving ingericht? Ja, het is op meerdere niveaus. Hè. Je hebt de toegang, omdat het geïntegreerd is, volledig geïntegreerd is in Teams, heb je de volledige security. Maar ook ervoor zorgen dat de data op de juiste plek staat, AI op de juiste manier geconfigureerd is, CRM op de juiste... het is eigenlijk heel mooi
eenvoudig verhaal waar je nu kan beginnen. Je kan nu echt beginnen. Ja, eigenlijk is de tip, denk ik, die we hebben, is dat we gewoon eigenlijk bedrijven moeten aanmoedigen om klein te beginnen. Ja. En gewoon de eerste stappen te zetten. En daar helpen we natuurlijk graag bij. Ik kijk even naar de tijd. Het is eigenlijk al 12 uur. We hebben inmiddels alweer een half uur volgepraat met z'n tweeën. Ik denk dat het belangrijk is dat we bedrijven zo snel mogelijk enthousiasmeren. Check de socials, check onze LinkedIn-pagina's voor meer gave dingen wat je kan doen met het KCC. Ja. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Ik wil in ieder geval iedereen bedanken dat zij de tijd hebben genomen om aanwezig te zijn bij dit webinar. Fabian, ik wil jou bijzonder bedanken voor je aanwezigheid hier. En mogelijk dat we je op een later moment nog een keertje aan laten schuiven om te kijken waar we dan staan. De techniek wil ik natuurlijk bedanken. En ik hoop dat we iedereen een stapje verder hebben gebracht om klantcontact in 2025 weer een stapje verder te brengen. Dit was mijn eerste webinar. Feedback is natuurlijk van harte welkom. Ik sta er open voor. Laat weten wat je ervan vond. En belangrijker nog, zet die eerste stap gewoon. Ik help je graag verder. Ik ben op alle kanalen bereikbaar. Als je de QR-code scant die nu in het beeld is, dan kan je direct een afspraak met mij inplannen. En voor nu wens ik iedereen namens Interstellar nog een hele fijne werkdag.